Wat? Waar is Danny? Hoe moet ik weten? Ik leer nog heel hier. Wat bedoel je? Ze nemen deze niet. Zij is weg en zij gaat niet stupid doen, ik kan het voelen. Ik heb die gekregen. Goeie geluisterd niet. Feit, ik weet hij is weg. Maar die is de enigste waar ik weet om te praten met jou. Weet net die, ik is op pad. Wat? Dankzij kon je niet volgen? Ik kon niet. Oké, ik kon niet twee bereis. Komt dus zij al gone. Toen ons bezig is van jou, dus auto gedinkt is. Hoe lang is hij weg? Ik weet niet, het is net mijn ma bereis. Ik is op pad. Wat pannot? Maar weet u? Maar ik zie het dan niet. Fuck. Ik kom niet stupid doen. Waar is Danny? Hij is nou net hier uit, ik weet het. Waar is hij? God, Auntie, je moet nou praten. Ik heb gesê, hy gaan naar jou toe of Kaap toe. Waar de fuck is hij, Auntie? Waar de fuck is hij, Hy Auntie? gaan naar jou toe! Of Kaap toe. Ek is nou net hier uit. Kom maak jy my so seer. Fade. Kyk asseblief mooi na my kind. Ik zal niet. Want thuis was ik jouw job. Het was nog altijd net ik en zij. Ik en zij het in de wereld. Het enige in mijn gezin en zij. Voor mijn ma en voor Ricardo. En nou? Dit is wat ik van jou wil voor haar. Hoe bedoelt zij? Wat gaat aan met jou? Niks heel kom. En ik kan me zien. Zij zei het. Allang al. En ik kan niet eens onthouden wanneer laatst ik jou zien lachen. Het is zo. Wat is fout? Ik weet die, redelijk. Ik passie. Hoe bedoelt je zij passie? Ricky, ik passie, man. Want je kan het niet zo los. Ze gaan iets aan het moeten doen. Ik weet. Wat doen een mens? Maybe coach je net een warm lijf misschien? Ja. Lekker. Wat is een... Kom on, Danny, kom on. Ik zie je. Ik zie je. Je weet niet ook omdat het bij mij zo moeilijk was.
Wat is die verskil tussen Daniel en Fade en Danny en Fade? Liefde is mos maar liefde. Moenie te laat terugkom nie. Hy twee is bosom buddies. Ja, dat is baie close. Nou, hoekom het jy niks gesê nie? Simbamba, mama again. Simbamba, mama again. Simbamba. Wow, clearly. But thank you so much. Sê mijn naam, Fade. Kom. PJ, het was niet zij, Ricardo, wat ooit mijn naam gezegd. Kon. Wat is sy? Hoe bedoelt zij? Ik bedoel, als mens, wat is sy? Zij is bezin. Wat gedaan? Ik weet. Ik heb julle gezien, vir jou en vir Fade. En jy het gelag. En het was mooi. En my verstaan is nie so belangrik soos jou lag nie, maar ek wil net weet. Wat is sy? Is sy 'n meisie? Is sy 'n moffie? Wat? Is alright. Ek wil net verstaan. Ik weet niet. Ik weet niet wat ik zie. Maar ik weet wat ik niet zie. Maar ik het zien. Because ik weet. Ik is niet Daniel niet. Oké. Wat is jouw naam? Danny. Mijn naam is Danny. Welkom in die familie. Danny.
was ma geweest. Sy het van hulle gesê. Sy het geweet. Ek weet hoe lank. Wat sy het geweet. Ik is zo sorry. Wat gaan aan, ma? Sorry, ik is... Is alright, is alright, ma. Wat gaan aan? Heb je geweten? Wat geweet, ma? Is mij gedaan. Ja, ma, ik weet. Ik is zo jammer. Wat heb ma gemaakt? Sorry, mijn kind. Sorry. Danny? Op sy kop, dan is hy dood. Fuck off! Loop! En as een van julle weer aan Danny raak, of evens dit in haar rigting en kyk, dan maak ek julle vrek. En nie net een van julle nie, elke fucking een van julle! So loop! Fuck off! Wait. Danny, he's gone. He's gone. Hy's wat? He's gone. Nee. Kyk vir my. Danny, ga huis toe. Ek het reg uit huis toe gesit self toe, ek is nou daar ook. Hulle gaan vrek maak hier, so asseblief gaan. Gaan net! Hoe kan je dit aan mij doen? Kan je mij zo seer maken? Gedoen, ma. Ek het niks gedoen, ek is net. Dis al. Maar hoekom? Wat hy self weet. Waar gaan jy? Ek weet nie. Maar hier kan ek nie bly nie. Ek gaan Kaap toe of Feit toe. Jy kan nie so gaan nie. Jy gaan koud kry. Wat gaan die mense sê? Of ek vrek of ek lewe. Vanaf doen ek dit in my eie vel. Jy's my Daniel. Jy's my Daniel. My naam is Danny. Sê my naam. Daniel, asseblief. Ma is al wat nodig is om vir ma om my naam te sê. My naam is Danny. Danny, kom op.